Even kijken. Zeg even, wie ben je? Welke partij? En wat hebben jullie de afgelopen 4 jaar gedaan? En wat gaan jullie de komende 4 jaar doen? Dat zijn een aantal mooie vragen. Mijn naam is Ruud Keijwets in ieder geval. Ik woon in de gemeente Voerendaal. En sta er op de lijst bij D66. Dat is lijst nummer 6 in Voerendaal. 18 maart moeten ze gaan stemmen. Dus... Ja. 18 maart gaan stemmen, ja. En wat hebben wij de afgelopen 4 jaar gedaan? Wij hebben 1 raadzetel in van de 15 raadzetels in Voerendaal. Dus we komen een beetje uit een dal. Dus ik ben wel trots op het feit dat we als fractie een mooie club hebben opgebouwd in de afgelopen 4 jaar. En een mooie lijst op dit moment. De kleinste lijst van Voerendaal met 9 kandidaten. Maar wel een goede lijst met mensen. En de afgelopen 4 jaar hebben wij ons met name gericht op de besluitvorming in de raad. Dus wij hebben ons positief opgesteld ten opzichte van de voorstellen van de coalitie. We zaten in de oppositie. En op inhoud bekeken waar we mee in konden stemmen en waar we niet mee in konden stemmen. En er gaat gewoon al best veel goed in Voerendaal. Het is een mooie gemeente, goede voorzieningen, leefbare kernen. En daar kunnen wij ons grotendeels ook in vinden. Er zijn een aantal punten waar het nog wel wat beter kan. En de afgelopen jaren hebben we met name op het vlak van transparantie, communicatie richting onze inwoners, maar ook naar de raad toe. Het open gesprek voeren, ook over dingen die niet goed gaan. Dat zijn dingen die echt wat nog beter kunnen in Voerendaal. Niet om elkaar af te branden of het elkaar moeilijk te maken, maar wel om samen met elkaar te leren. We zijn nu eenmaal een kleine gemeente, dus we hebben ook samenwerking nodig. Dus dat is ook een belangrijk onderdeel. Specifiek hebben we ons voor de onderwijshuisvesting in Voerendaal sterk gemaakt. We hebben al 2 mooie scholen in Klimmen en in Voerendaal zelf. We hebben ook alleen basisonderwijs in Voerendaal, even voor de duidelijkheid. En in Ranzaal en Ubersberg is het ook van belang dat die scholen blijven bestaan voor de leefbaarheid van die kernen. Dus daar hebben we ons hard voor gemaakt, met name voor de school in Ranzaal. Want dat heeft allemaal heel lang geduurd en daar lijkt nu gewoon echt schot in de zaag te komen. Dus dat is mooi. Een ander punt waar we ons ook wel sterk voor hebben gemaakt, maar wat helaas niet is gelukt, is de mogelijke verlenging van de crisisnoodopvang in Ubersberg. We hebben daar mensen opgevangen voor de periode van 1,5 jaar. Dat terrein lag nog leeg, dus wij hadden zoiets dat kan na raadpleging van de inwoners wel doorgaan. Maar helaas is daar anders besloten. Als D66 vinden wij dat wel jammer. En verder hebben we ook het masterplan wonen, dat door de coalitie is opgesteld, gesteund. Waarbij er nieuwe woningen gaan bijkomen voor de inwoners in Voerendaal. Maar ook in de andere kernen. Dat vinden wij ook van groot belang. Dus zowel zeker in Ranzaal, Ubersberg als Klimmen, om die voorzieningen in stand te houden, heb je ook gewoon je inwoners nodig. Als er geen mensen wonen, kunnen de kinderen niet naar school. Als er geen school is, dan komen de mensen daar ook niet wonen. Dus je moet zorgen dat je voorzieningen in stand houdt. Samen met verenigingen, samen met bedrijven, zodat die kleinere dorpen aantrekkelijk blijven. En daarvoor is dat masterplan wonen uitermate geschikt. En ik denk dat iedereen het over wonen heeft die hier komt zitten. Want het is heel belangrijk en het schiet nog niet op. Maar ik denk dat we daar de komende 4 jaar de stappen voor kunnen zetten. Duidelijk. En als ik vooruit kijk naar de komende 4 jaar. We hadden 1 zetel. Ik hoop dat wij wat groeien. En dat er een goede balans ontstaat in de gemeenteraad. En nu is er 1 partij met 6 zetels. Goed recht. En ze doen het op hun manier ook heel goed. Maar ik denk dat er wat meer balans in de gemeenteraad, wat meer gelijke zetelverdeling, dat zou helpen bij een goede discussie in de raad. Wij hopen zelf iets te groeien en daarmee ook onderdeel uit te gaan maken van het bestuur. Dus dat is een hele belangrijke. En daarmee hopen we ook mee aan het roer te staan voor de komende jaren tot 2030. Daar hebben we een mooi verkiezingsprogramma voor geschreven. Als we kunnen gaan besturen, dan kunnen we op het vlak van wonen, op het vlak van onderwijs, huisvesting en andere grote projecten die op stapel staan, kunnen we onze rol spelen voor een nog mooier en groener en socialer Voerendaal. Duidelijk. Ik denk dat ongeveer de punten zijn die we wilden benoemen. Zeg nog eventjes welke partij, wanneer moeten ze stemmen? Ja, lijst 6, de kleinste partij van Voerendaal. En op 18 maart mogen jullie allemaal gaan stemmen. En als stem je niet op D66, ga in ieder geval stemmen. Duidelijk. Heel veel succes de komende dagen. Dankjewel. Hoi hoi.